Dag, ik ben Sovinar, ik ben 21. Ik woon in Vilvoorde. Ik kom om Miss Armenië mee te doen. Ik vind dat wel prachtig om mee te doen. Zo. Ondertussen woon ik hier 3 jaar. Ik studeer hier, ik werk ook hier. Ik doe administratieve bediende bij een strijkatelier. Ja. Ja. En ik volg ook kaperopleiding en tweede kans onderwijs. Ja, 6 september, het is 3 jaar in België. Ja. In Vlaams gebied, ik woon al 2,5 jaar, zoiets. Ik kom uit Rusland, ik heb daar 12 jaar gewoond, dus momenteel woon ik hier. Ik vind het veel tof hier. Hier zijn we meer vrij en ik studeer als kapster en ik doe ook tweede kans onderwijs. Het is alsof een beroepsopleiding. Ja. Ja. Ik zou veel een kapsel open doen. In de toekomst, niet nu. Nu nog niet. Ik ben gekozen door de organisators. En ik doe gewoon mee, want ik vind het veel leuk. En ik wil ook mezelf proberen. En ik vind onze Armeense vrouwen, die zijn de beste vrouwen in de wereld. Dus, en de mooiste vrouwen in de wereld. Ja, dank u. Sorry, ik ben een beetje verlegen. Ja, ik heb vrij snel Nederlands geleerd hier. Jawel. Armeens, Russisch. Allee, ik versta Frans. Ik spreek geen Frans, ik versta wel Frans. Engels ook een beetje. Ik ben sociaal. Ik ben sociaal. En mijn slechte eigenschappen, soms ben ik te sociaal. Dus, mijn ogen. Ja. Dat is de aantrekkelijkste. Ik heb een vriend. Nee, ook Armeens. Want ik vind dat super belangrijk als mensen als mensen doen hun keuze van hun nationaliteit of ja. Van hun afkomst, zou ik zeggen. Want het is makkelijker. Maar toch, ik ben niet tegen als mensen trouwen met andere nationaliteiten. Gewoon voor mij, voor mijn eigen vind ik beter als ik ga met een Armeense jongen trouwen. Ja, soms. Als ik iets bangelijk zie of zoiets. Of ik hoor zoiets, dat kan echt niet gebeuren. Ook zo. Ja. Keep field van iets super mooi of zoiets ook. Soms krijg je dat zo'n gevoel. Ja, ik ben heel emotioneel iemand. Soms. Laatste tijd heb ik Postscriptum I Love You gekeken. Het was zo triestig. Want het was een love story. Ik denk, mensen leven, ik bedoel, als iemand gestorven is, dat is super triestig voor mij. Andere dingen je kan nog goed maken, maar als iemand gestorven is, dan is het niet meer goed. En je kan niks meedoen, je moet gewoon verder leven. Favoriete eten, zeg maar. Ik eet heel graag chocolade. Heel graag. En het is de meeste probleem met mijn vriend, want hij heeft dat niet graag. Want chocolade is wel goed, maar veel calorisch. Favoriete muziek? Ik luister meestal popmuziek, maar ik luister meestal Armeens. Zo. Maar ik zou dat niet kunnen uitleggen, wat voor soort muziek is dat. Maar ik luister, naar alle muziek, want muziek is heel... die geeft een goed gevoel, ja. In ieder geval nog heel hard bedankt voor het interview en ik wens je nog heel veel succes.